De stemming natuurlijk, op weg naar de Turken. Jij zit er tenminste in. Nou, Johan begint er ook. Ja, ik zie Johan niet, nou, maar, nee, maar zit er ook. Kijk, ik denk dat ze nou zo doorwandelen, hoor. Ja. Nou ja, maar morgen gaan er gewoon twee uit die dachten te winnen. Ja. Ja. Ja, dat is geweldig. Ja. Dat zijn wedstrijdjes morgen. Twee die gewoon dachten te winnen. Maar Duitsland-Spanje, zeg het maar. Duitsland-Spanje, wat denk jij? Spanje. Ja? Frankrijk-Portugal? Ja. Frankrijk. Ja? Ja. Oké. Okay. Ja, ik weet niet of Duitsland van Spanje wint. Jawel. Ik vind de Duitsers een goed elftal hebben. Nee, ik denk ook dat de Spanjaarden winnen. Spanjaarden winnen. Nee, ik zag net een dame op de Portugese TV, liet ze net bij Studio Voetbal zien. Ja. Die Ronaldo helemaal met de grond gelijk maakte. Ja, dat is ook even wennen voor hem. Ja, maar die zei van, wat doet die gozer er nog in? Op basis van het verleden. Wat een onzin dit allemaal. En die gast aan die tafel probeerde dat nog een beetje, die mannen daar, die probeerden nog een beetje recht te trekken. Maar dat lukte niet. Nee. Maar het zat wel gelijk, toch? Ja, ze had ook gelijk. Ja. Ja, vooral, weet je. Kijk, hij had gewoon mee moeten gaan als 12e, 13, 14. En gewoon invallen, een keer meespelen, weet je wel. Maakt op de foto. Maar nu, en hij neemt alles, hè. Ja. Want hij is nog in staat om achterballen te nemen, gewoon, weet je. Dat is niet goed. Dat is gewoon niet goed, weet je. Nee. Hè? Maar wie zou zo'n, want dat vraag ik me, ik ben een enorme leek. Wie zou zijn plek in kunnen nemen? Staat daar iemand die veel beter is? Ja, ze hebben genoeg goede voetballers. Die Portugezen hebben echt een hele goede selectie. Ja. Maar zou er nou niet eens één zijn die als ze die bal op 40 meter leggen moest ze op zijn rug tikken en zeggen... Nee, die is er niet. Ga hem niet worden. Nee, nee, die is er echt niet. Die is er echt niet, nee, inderdaad. Die is er echt niet, joh. Hij gaat gewoon achter staan. Nee, ik schiet hem erin. Maar goed, wij moeten tegen de Turken. Hij heeft meer vertrouwen als Dick Schoofs. Dat kan ik zo zeggen. Dickie Schoofs zit er nog wat minder goed in. Dickie.